Die dodelijke stilte die het gemeentelijk theater in haar griep hield toen Helena het podium betrad. Door de precies 17 seconden, genoeg tijd voor 400 mensen om getuig te zijn van de wedergeboorte van een ziel, die 15 jaar verloren was gegaan. Maar om te begrijpen hoe die vrouw van 52, gekleed in een verweerd schoonmaakpak, daar die septemberavond terecht kwam, moeten we terug naar het begin van die noodlottige dag, toen alles begon met een vernedering die ze zich nooit had kunnen voorstellen. Het was dinsdag, 6 uur ochtends, en Helena duwde haar schoonmaakkarretje door de nog lege gangen van het gemeentelijk theater. De versleten hakken van haar schoenen klonken tegen de marmeren vloer, terwijl ze de affiches van het lyrische seizoen bekeek die de muren sierden. Elk gezicht daarop was een spook van wat ze ooit had gedroomd te zijn. Haar gekalde vingers streelden onbewust haar keel, waar ooit een stem had gezeten die engelen kon doen huilen. Helena, waar ben je geweest? De schorre stem van Martha, de opzichter, sneed door de ochtendlucht als een mes. De generale repetitie van de opera begint over 2 uur. En deze plek is een puinhoop. Helena boog haar hoofd, slikkend de woorden in die ze wilde zeggen. 15 jaar stilte hadden haar geleerd dat het beter was om niet te reageren. Ze pakte gewoon de schoonmaakmiddelen en ging naar het hoofdpodium, waar de dekkers van de La Traviata-voorstelling op haar aandacht wachten. Het podium was immens majestueus, een universum van mogelijkheden dat ze van binnen en buiten kende, maar nu alleen als degene die verantwoordelijk was voor het schoonmaken ervan. Helena begon de vloer te dweilen, bewegend tussen de lege stoelen in de zaal als een schaduw. Dat was het moment waarop de herinneringen altijd kwamen, oncontroleerbaar als getijden. Niet het dat schief simb, hetzelfde podium, maar ze droeg een lange donkerblauwe jurk, haar haar in een elegante noot. Het orkest stemde de instrumenten af, terwijl ze haar stem opwarmde achter de schermen. Het was haar debuut als Violetta in La Traviata, de rol die ze 3 jaar lang had gestudeerd aan het conservatorium. Haar hart klopte als een oorlogsdrum, maar toen ze het podium betrad en de eerste noten uit haar keel kwamen, verdween de hele wereld. Er bestond alleen zij, de muziek en 400 mensen gehypnotiseerd door haar stem. De krantenrecensie, de volgende ochtend beschreef haar als een verbluffende revelatie, een hemelse stem die de Nederlandse opera zal revolutioneren. Helena had dat krantenknipsel als een schat bewaard, het op de spiegel geplakt in de kamer waar ze dagelijks oefende. Hey, mevrouw Helena. De stem van de artistiek leider, Ruben de Vries, haalde haar terug naar het heden. Hij was een elegante man van een jaar, of 40 altijd onberispelijk gekleed, en met een luchtige superioriteit, die hij graag etaleerde. Kunt u wat sneller schoonmaken? De artiesten komen zo aan, en ik wil niet dat ze dit zo zien. Helena knikte zwijgend en versnelde haar bewegingen. Ruben observeerde haar even, met die neerbuigende glimlach die ze zo goed kende. Weet u, mevrouw Helena, vervolgde hij, neerstrijkend op een van de stoelen, op de eerste rij, soms denk ik, u werkt hier al zo lang, heeft u nooit de behoefte gehad om iets anders te doen met uw leven? Een droom die u is ontklipt. De vraag trof Helena als een slag in de maag. Ze stopte met dweilen en keek hem aan, probeerde te achterhalen of er kwaadwilligheid of oprechte nieuwsgierigheid in zijn woorden zat. Ik, begon Helena, maar haar stem klonk schor, gebroken door het gebrek aan gebruik. Ik heb altijd van muziek gehouden. Ruben lachte een geluid dat door het lege theater galmde als een wrede lach. Ah, natuurlijk, iedereen houdt van muziek toch. Maar het is één ding om ervan te houden, en iets anders om echt talent te hebben. Opera bijvoorbeeld, dat is voor speciale mensen, met zeldzame gaven, niet voor iedereen. Helena voelde haar wangen blozen. Er zat iets in de manier waarop hij niet voor iedereen zei, dat duidelijk maakte dat hij haar daarmee bedoelde. Ze ging weer aan het werk, probeerde de woorden, die in haar hoofd hamerden, te negeren. Pesi tel toante,
het telefoontje dat alles veranderde. De stem van de arts was vriendelijk, maar ongenadig. Het spijt me, Helena. De stembandknobbel is erg ernstig. U moet onmiddellijk geopereerd worden, en zelfs dan kan ik niet garanderen dat uw stem weer zal worden zoals die was. Ze had 6 maanden volledig stilte doorgebracht na de operatie. 6 maanden naar de spiegel gekeken en geprobeerd om een geluid te maken, welk geluid dan ook. Toen ze eindelijk weer kon spreken, was haar stem een vage schaduw van wat het ooit was geweest. De hoge tonen waren verdwenen, vervangen door een constante heesheid. Het conservatorium bood haar een functie aan als assistent-docent, maar Helena kon het niet verdragen om omringd te zijn door jonge veelbelovende stemmen, terwijl de hare dood was. Zo was het dat ze op 37-jarige leeftijd de podia verruilde voor de dienstgangen. Beter het theater schoonmaken dan er nooit meer kunnen zijn, dacht ze toen. Tenminste kon ze nog steeds naar muziek luisteren, ook al was het alleen maar als een spook dat door de coulissen dwaalde. Helena, ben je klaar daar? Martha verscheen op het podium met een stapel programmaboekjes. De artiesten komen eraan, de generale repetitie begint. Helena ruimde snel haar spullen op, maar toen ze naar de zijuitgang liep, hoorde ze een heftig gesprek vanuit de coulissen. Hoezo komt ze niet? Klonk de geïrriteerde stem van Ruben door de gangen. De voorstelling is vanavond. Het spijt me, maester, antwoordde de nerveuze stem van de productieassistent. Carla is zonder stem wakker geworden, erge keelpijn. De dokter zegt dat ze niet eens kan fluisteren. Helena stopte midden in de gang, haar hart bonkte. Carla Montenegro was de eerste sopraan, de Violetta van deze La Traviata-voorstelling. Zonder haar zou er geen voorstelling zijn. En de reserves? Vroeg Ruben, maar zijn stem droeg het antwoord al. Julia is in Europa, en Marina heeft gisteren tijdens de repetitie haar keel geblesseerd. We hebben niemand die de rol volledig kent. Helena sloot haar ogen, ze kende elke noot, elke beweging, elke ademhaling van die rol. Ze was Violetta geweest, honderden keren in de dromen, die haar nog steeds in de slapeloze nachten bezochten. We zullen moeten annuleren, zei Ruben verslagen, het publiek op de hoogte brengen, de kaartjes terugbetalen, het wordt een ramp. Annuleren? Een derde stem voegde zich bij het gesprek, het was maestro Giuseppe, de 70-jarige Italiaanse dirigent van het orkest. Ruben, je kunt een première niet annuleren. Er zitten sponsors in het publiek vandaag, belangrijke critici. Dat zou professionele zelfmoord zijn. Wat suggereer je dan, Giuseppe, dat ik een sopraan uit mijn hoed tover? Helena voelde haar benen trillen. 15 jaar lang had ze zich dit moment voorgesteld, niet de wanhoop van de anderen, maar de mogelijkheid om weer te zingen. Zelfs wetende dat haar stem niet meer dezelfde was, zelfs wetende dat het een enorm risico zou zijn, schreeuwde iets in haar om te spreken. Maar ze sprak niet. In plaats daarvan draaide ze zich om discreet weg te gaan, toen ze tegen de schoonmaakkar botste, waardoor een fles schoonmaakmiddel kapot viel op de grond met een oorverdovend laai. Wie is daar? Ruben verscheen in de gang, Helena aantrof gehurkt, de klasherven aan het oprapen. Mevrouw Helena, wat doet u hier nog? Pardon, meneer Ruben, ik was de schoonmaak aan het afmaken, en heb het per ongeluk gehoord. Ruben zuchtte en wreef door zijn haar. Geen probleem, maar nu moet u het wel weten, er is geen voorstelling vanavond. Onze belangrijkste sopraan is ziek geworden, en ik ken de rol. De woorden kwamen uit Helena's mond voordat ze kon beheersen. Ruben keek haar aan alsof ze een vreemde taal sprak. Hoezo? Helena stond langzaam op, voelend dat de wereld om haar heen draaide. Ik zei dat ik de rol van Violetta ken. Elke aria, elke beweging, elke aanwijzing. Ruben begon te lachen, maar stopte toen hij de ernst op Helena's gezicht zag. Mevrouw Helena, zegt u dat u opera kunt zingen? Ik was sopraan, zei Helena,
en haar stem klonk steviger dan hij in 15 jaar geweest was. Ik heb gestudeerd aan het conservatorium. Ik heb Violetta gespeeld op ditzelfde podium, in Nesomodian Decib. De stilte die volgde werd onderbroken door de aankomst van maestro Giuseppe, die Helena nieuwsgierig aankeek. Helena Vasconcelos, vroeg hij, zijn wenkbrauwen fronsend. Ik herinner me die naam, u zong in het seizoen van Nesewetten toch. Ik zat die avond in het publiek, was buitengewoon. Helena voelde haar ogen vol tranen lopen. Dat was ze, fluisterde ze, maar dat is ze niet meer. Ik had stemproblemen, ben geopereerd, mijn stem is veranderd. Ruben schudde zijn hoofd, nog steeds ongelooflijk. Waarom werkt u dan als schoonmaakster? Waarom heeft u nooit iets gezegd? Omdat het soms makkelijker is om onzichtbaar te zijn, dan om onder ogen te zien wat we verloren zijn, antwoordde Helena, hem recht in de ogen kijkend. Giuseppe kwam dichterbij en bestudeerde Helena's gezicht aandachtig. Helena, kunt u nog steeds zingen? Niet zoals vroeger, mijn stem is anders. Anders betekent niet slechter, zei de maestro vriendelijk. Soms betekent het dieper echter. Kunt u een paar noten voor me proberen? Helena keek om zich heen. Ruben observeerde haar met scepsis. Een paar leden van de productie waren dichterbij gekomen om te zien wat er aan de hand was. Alle gezichten weerspiegelden dezelfde twijfel. Kon die vrouw van middelbare leeftijd, gekleed in een schoonmaakuniform, de promeer echt redden? Hier, mijn lieve kijkers, moet ik even pauzeren in ons verhaal om iets belangrijks te zeggen. Als Julie dezelfde emotie volen als ik be, vertellen van dit verhaal. Als Julie hart sneller klopt zoals het menen nu doet, dan begrijpen jullie waarom het zo fundamental is om verhalen als deze te delen. Verhalen van gewone mensen die de moed vinden om te herontdekken wie ze werkelijk zijn. Als dit verhaal jullie raakt, nodig ik jullie uit om je te abonneren op het kanaal en het belletje van meldingen te activeren. Want jullie verdienen meer verhalen zoals deze verhalen die ons eraan herinneren dat het nooit te laat is om weer te gaan schitteren. Doe dit nu, want wat er staat te gebeuren met Helena zal laten zien waarom deze verhalen overwinning precies zijn wat de wereld moet horen. Helena sloot haar ogen en ademde diep in. Na 15 jaar stilte was het tijd om te ontdekken wat er van haar stem over was. Libium ne liti calisi, begon ze zingend een van de bekendste arias uit La Traviata. Haar stem was in het begin trillerig, duidelijk uit vorm, maar er zat iets in, een emotionele kwaliteit, en diepte die er voorheen niet was. De eerste noten waren aarzelend, maar naarmate Helena doorging, begon er iets magisch te gebeuren. Haar stem, hoewel anders, droeg een nieuwe kracht, de kracht van iemand die alles verloren had en een manier had gevonden om door te gaan. Het was niet meer de kristalheldere stem van een jonge sopraan, maar de volwassen stem van een vrouw die de pijn kende en toch koos om te zingen. Toen ze klaar was, was de stilte in de kang oorverdovend. Giuseppe was de eerste die sprak en er zaten tranen in zijn ogen. Helena, je stem is veranderd, dat is waar. Maar je bent je kave niet kwijtgeraakt. Je hebt het veranderd in iets nog machtiger. Ruben keek haar aan alsof hij een spook zag. Ik wist het niet. Mevrouw Helena, het spijt me voor de dingen die ik heb gezegd. Kunt u dit doen? Vroeg Giuseppe. Kunt u vanavond Violetta zingen? Helena voelde een vreselijke angst haar overweldigen. 15 jaar weg van de podia, 15 jaar weg van de podia, 15 jaar stilte, en nu wilden ze dat ze voor 400 mensen zou zingen. Ik weet niet of ik het kan. Het is zo lang geleden. Angst is natuurlijk, zei Giuseppe, een hand vriendelijk op haar schouder leggend. Maar Helena, ik heb je stem gehoord. Zij is anders volwassener, maar ze is er nog steeds. En belangrijker nog, je kent deze rol niet alleen technisch, maar ook emotioneel. Violetta is een vrouw die de pijn onder ogen ziet, die tegen het lot vecht. Wie beter dan jij om haar te spelen? Angsten en
Achter de schermen. Helena keek om zich heen. Alle ogen waren op haar gericht, wachtend op een antwoord. Voor het eerst in 15 jaar was ze niet onzichtbaar. Ik zal een paar uur nodig hebben om mijn stem op te warmen, de bewegingen weer te voelen. Je hebt de hele dag, zei Ruben, en er klonk een nederigheid in zijn stem die er eerder niet was. Helena, ik wil mijn excuses aanbieden. Voor alles. Voor de manier waarop ik je behandeld heb. Voor de dingen die ik gezegd heb. Ik wist het niet. Jullie wisten het niet. Maar dat rechtvaardigt niet hoe jullie me behandeld hebben, antwoordde Helena. Maar haar stem klonk niet bitter. Jullie zagen me alleen maar als een schoonmaakster, want het was makkelijker om me in een hokje te plaatsen dan om te zien wie ik werkelijk was. De uren die volgden waren een wervelwind van activiteit. Helena werd naar de belangrijkste kleedkamer gebracht, waar ze spoedeisende vocale verzorging kreeg, een aangepaste outfit en begon het stuk door te nemen met de repetitiepianist. Elke beweging kwam vanzelf terug, alsof ze gisteren nog had gerepeteerd. Haar stem, hoewel nog onzeker, won aan kracht met elke passage. Om 6 uur 's avonds, een uur voor de voorstelling, zat Helena in de kleedkamer zich op te maken. Helena, mag ik binnenkomen? De twee vrouwen keken elkaar aan in de spiegel. Martha leek ongemakkelijk, ze draaide nerveus aan haar handen. Ik kom mijn excuses aanbieden, zei Martha uiteindelijk. Voor al die jaren. Ik wist dat je anders was dan de andere medewerkers. Er was iets, maar ik koos ervoor om het te negeren. Het was makkelijker om je als ondergeschikte te zien dan te erkennen dat je me op veel vlakken misschien wel superieur was. Helena stopte met het aanbrengen van lippenstift en draaide zich om Martha recht in de ogen te kijken. Weet je, Martha, lange tijd dacht ik dat het probleem was dat jullie me niet zagen. Maar de waarheid is dat ik mezelf ook uit het oog was verloren. Ik heb me zo verstopt voor mijn eigen verhaal dat ik vergeten was wie ik was. En nu? Hoe voel je je? Helena glimlachte, de eerste echte glimlach die ze in jaren had gegeven. Vreselijk bang, maar levend. Om 7 uur 's avonds zat het gemeentelijk theater vol. Het nieuws dat een voormalige sopraan Carla zou vervangen had zich verspreid, maar niemand wist precies wie ze was. De gefluister in de zaal sprak over een mysterieuze artiest die voor 1 avond uit haar pensioen zou komen. Achter de schermen probeerde Helena haar ademhaling te beheersen. De violette jurk zat perfect, haar make-up was vlekkeloos, maar haar handen trilden oncontroleerbaar. Helena, de stem van Giuseppe stelde haar gerust. Ben je klaar? Ik weet niet of we ooit echt klaar zijn om onze grootste angsten onder ogen te zien. Misschien is dat precies de definitie van moed, doen waarvoor je je nooit helemaal klaar voelt. De gordijnen gingen open en Helena liep naar het midden van het podium. De stilte in de zaal was absoluut. 400 mensen probeerden te begrijpen wie deze volwassen vrouw met grijs haar was, die de plaats innam waar een jonge ster had moeten staan. 70 seconden lang stond Helena bewegingloos in het midden van het podium, kijkend naar het publiek. In haar gedachten kon ze bijna hun gedachten horen. Wie is zij? Waarom is ze gekleed als Violetta? Waar is de echte sopraan? En toen gebeurde er iets buitengewoons. Helena opende haar mond en begon te zingen. Haar stem vulde het theater als een golf van pure emotie. Het was niet meer de technisch perfecte stem van het was iets veel machtigers. Het was de stem van een vrouw die alles had verloren, die zich 15 jaar had verstopt, die onzichtbaar en onderzat was geweest, en die nu terugkwam om haar plaats in de wereld op te eisen. Elke noot droeg de pijn van de stille jaren, maar ook de kracht van iemand die had gekozen om niet op te geven. Toen ze bij de beroemde aria Addio del Passato kwam, was haar interpretatie zo visceraal, zo waarachtig, dat er geen enkele persoon in de zaal was die niet volledig gehypnotiseerd was. Helena zong niet alleen over Violetta, ze zong over zichzelf, over de vrouw
die op 70-jarige leeftijd was gestorven en die nu op 25-jarige leeftijd herrees. Over de pijn van het verliezen van onze identiteit en de moed om die te herbouwen. Gedurende de 3 actes van de opera transformeerde Helena volledig. Elke aria werd gezongen met een emotionele diepte die het publiek in tranen bracht. Ruben, die vanaf de zijlijn keek, kon niet geloven dat dit dezelfde vrouw was die hij die ochtend had vernederd. Aan het einde van de voorstelling, toen de gordijnen voor de laatste keer vielen, barstte het theater los in een applaus dat 15 minuten duurde. Het publiek stond op om haar toe te juichen, roepend, brava, brava, terwijl Helena nog steeds in zulk bloemen op het podium ontving. Maar het meest ontroerende moment kwam, toen ze naar de microfoon stapte om met het publiek te spreken. Dames en heren, zei Helena, haar stem nog steeds sterk na 3 uur optreden. Mijn naam is Helena Vasconcelos. Velen van jullie kennen me niet, maar ik heb 15 jaar in dit theater gewerkt, niet als artiest, maar als schoonmaakster. En gefluister ging door het publiek. Vanmorgen was ik nog onzichtbaar. Ik was gewoon weer iemand die jullie op straat zouden passeren zonder het te merken. Maar vanavond hebben jullie mij aan iets herinnerd wat ik vergeten was, dat het niet uitmaakt hoeveel jaren voorbij gaan, hoeveel keer het leven ons neerhaalt, we altijd kunnen kiezen om weer op te staan en te stralen. De tranen stroomden over Helena's gezicht, terwijl ze verder ging. Ik wijd deze voorstelling aan iedereen die vergeten is wie ze werkelijk zijn, aan iedereen die onzichtbaar is geworden voor zichzelf. Het is nooit te laat om terug te keren naar huis, en ons huis is altijd de plek waar onze talenten kunnen bloeien. In de dagen die volgden bereikte het verhaal van Helena de hele wereld. Internationale kranten vertelden het verhaal van de schoonmaakster die voor 1 avond een operaster werd. Maar voor Helena was niet de plotselinge roem belangrijk, maar het herontdekken van zichzelf. Ruben had de volgende dag zijn ontslag, erkennend dat hij het niet verdiende om een theater te leiden, waar hij het talent dat hem recht voor de ogen stond, niet had kunnen herkennen. In zijn ontslagbrief schreef hij: ik heb geleerd dat de ware misdaad niet is om geen talent te hebben, maar om het niet te kunnen herkennen in anderen. Helena werd uitgenodigd om in theaters over de hele wereld te zingen, maar zij koos iets anders. Ze aanvaardde de functie van artistiek directeur van het gemeentelijk theater, met 1 voorwaarde, dat het theater een programma zou opzetten om verborgen talenten onder de medewerkers te ontdekken, zodat niemand meer 15 jaar onzichtbaar hoefde te blijven. Op haar eerste dag in haar nieuwe functie stond Helena op het podium, repeterend met jonge zangers, toen ze zich die dinsdagochtend herinnerde, die haar leven had veranderd. Ruben had gevraagd of ze een droom had laten liggen, en ze had toen geen antwoord kunnen geven. Nu wist ze het antwoord: haar droom was niet alleen om te zingen, maar om haar stem te gebruiken om anderen te helpen hun eigen stem te vinden. Die septemberavond was Helena niet alleen terug op de planken, ze was thuisgekomen. En zei hij: je leert dat we ons, soms valdig moten verliezen om te ontdekken wie we werkelijk zijn, dat de waar tragedie niet is om onze geven te verliezen, maar om te vergeten dat ze bestaan. En dat het nooit, maar dan ook nooit, te laat is om voor te gaan stralen. De stem die uit de as herries was niet meer dezelfde die 15 jaar eerder verloren was gegaan. Ze was wanneer krachtiger, want ze was getemperd door verdriet, verfijnd door de tijd en versterkt door de moed om opnieuw te beginnen. En in het hart van het gemeentelijk theater, waar de stemmen van generaties artiesten weerklinken, werd het verhaal van Helena een legende, niet alleen als de vrouw die een premier redde, maar als de moedige ziel die ons eraan herinnerde dat onze grootste schatten soms verborgen liggen op de meest onverwachte plaatsen, wachtend op het juiste moment om weer te verschijnen.